Dag dames en heren, leuk dat jullie weer kijken naar mijn nieuwe vlog. Vandaag heb ik dus, misschien zag je het al net al, daar, ja. Vandaag heb ik dus een andere bike bij me, de Street Glide 2024 model. Want ik heb mijn ST naar de dealer gebracht van de week. Hij heeft geen problemen of andere mankementen, want ik ga andere risers erop zetten. En dus ik mocht een leemotor meenemen. En ik had gevraagd voor een road glide, maar uiteindelijk kreeg ik een Street Glide. Ook helemaal prima, maar dit is de bike nu. Kijk hoe nice. Mooie kleur ook. Ik weet alleen even niet hoe deze kleur heet. Deze hebben ze ook voor de road glide, de kleur. Maar kijk. Ja, super gaaf, super gaaf. Maar vandaag heb ik dus nu wat tijd om te rijden. Dus ik dacht, weet je wat, ik ga even een kleine vlogje maken over deze bike. Even voor de duidelijkheid, ik ga niet een review maken over deze bike of wat dan ook. Ik film gewoon alleen dat ik op deze bike ga rijden vandaag. En wat ik allemaal een beetje leuk vind. Of wat er allemaal anders is aan deze bike. Maar goed, hij heeft dus ook een 117 blok. Net als mijn ST. 1923 cc. Misschien heeft deze wel iets meer cc, maar dat durf ik niet te zeggen. Ik denk het niet, maar ja. Eerlijk gezegd, ik dacht dat deze Street Glide heel zwaar zou zijn, maar het valt echt mee. Het valt echt allemaal mee. Het voelt net alsof ik op mijn ST rijd, alleen net even iets zwaarder. Hij is sowieso wel een stuk zwaarder. Ik dacht 400 kilo, denk ik. Maar dat weet ik niet zeker. Dit is toch dik. En het is ook lekker weer vandaag. Dus ik dacht ja. Wat ook gaaf is. Dat deze hebben ook die speakers hier bij de koffers. Van Rockford Fosgate. Super nice. Standaard altijd hier zo in de kuip. Hebben ze speakers. En de muziek tijdens het rijden hoor je ook echt heel goed. Dus ik was zelfs echt verbaasd. Echt gaaf dit hoor. Ik had niet gedacht dat ik een Street Glide zou meenemen. Of een ST 2025 model. Die stond ook buiten. Ik dacht misschien neem ik die wel mee. Maar uiteindelijk kreeg ik deze Street Glide mee. Dus fucking dik. Dus ik dacht ja weet je wat. Even lekker stuk rijden vandaag. Wat niks bijzonders. Maar ja weet je dit is ook niet mijn motor. Dus ik wil ook niet als een maniak of wat dan ook wil ik op dat ding gaan rijden. Dit is natuurlijk een leenmotor. Niet van mij. Maar van de dealer zelf. Dus ja. Maar goed buiten dat. Dit is echt een mooi ding man. Echt een mooi ding. En ik had al vaker gezegd dat die kuip van de Street Glide van nu. Van die 24 model. Dat is echt een hele verbetering. Met de voorgaande jaren. En ik denk dat de CVO. Volgens mij is die net ook allemaal nog net anders afgewerkt. Tenminste voor mijn ogen als ik het zo kijk, weet je wel. Denk ik, maar ik weet niet zeker. Maar goed, dit is echt een hele mooie bike. En je hebt hier ook een mooie laadje. Kijk dan jongen. Waar je sleutels in doen. En ja, je hebt hier ook nog een kabeltje waar je je telefoon eventueel mee kan opladen. Je kan hier zelfs ook snoep erin doen. Als je tijdens het rijden een beetje wilt snoepen. Dus ook de standaard zadel van Harley. Ook echt super mooi. De koffers zijn ook allemaal mooi afgewerkt. Mooi zo rond. Voorgaande jaren waren ze allemaal best wel recht. Nu loopt deze best wel zo mooi mee. En de floorboards. Die zijn echt ideaal man. Ik snap echt niet waarom mensen die floorboard gaan vervangen voor een aftermarket model. Ik snap dat echt niet, want deze zijn gewoon echt ideaal. Tenminste voor mij dan in ieder geval. Maar ja, ieders smaak is natuurlijk anders. Goed, ik ga niet de hele tijd hier lullen. Ik ga nu even lekker rijden, want het is natuurlijk mooi weer. Het is een beetje zonde als ik dan de hele tijd hier in de woods ga lopen lullen over deze bike. Dus ja, een bike is natuurlijk gemaakt om te rijden.
model. Maar deze heeft dat natuurlijk niet. Of ja, deze heeft dat niet. Het valt prima eigenlijk als een standaard uitlaat. Je voelt de bike voel je wel beter aan. Je hebt meer gevoel op de motor. Kijk, ik rijd nu wel even lekker met mijn shirt. Een korte shirt. En ik weet, het is natuurlijk heel gevaarlijk, maar ja, soms moet je die risico's nemen. En ik zeg ook heel eerlijk, het ligt natuurlijk ook een beetje aan jezelf, hoe je op de motor rijdt. Maar het hoeft natuurlijk niet alleen aan jou te liggen, het kan natuurlijk aan een ander liggen. Maar goed. En volgens mij heeft zo'n streetlight wel een airbag. Maar dat weet ik niet zeker. Ik ga nu even voor het eerst de snelweg oprijden. Want ik heb tot nu toe alleen maar eigenlijk op 80 wegen gereden en binnen bebouwde kom. Ik zou echt niet weten hoe dat is om harder dan 100 km per uur te gaan rijden op dit ding. Of, ja. Het enige nadeel is van deze streetlight, volgens mij is dat ook wel een bekend probleempje, en met de roadlight volgens mij ook hetzelfde, is dat de stuur best wel erg trilt. Het lijkt net alsof je op een hele oude Dyna zit. Niet dat ik ooit op een Dyna heb gezeten, maar ik zie het wel eens op video's voorbij komen dat die stuur echt fucking hard trilt. Dus ja, hij trilt best wel hard eigenlijk. En het is nu fucking druk, want het is nu natuurlijk spitsuur. Volgens mij is het al 4 uur geweest, denk ik. Het is al bijna 5 uur zo te zien. Ja, en dan laat ik de motor afslaan. Jezus, jongen. Mensen hebben echt geen geduld, jongen. Fucking hell. Bochten maken gaat ook echt heel smooth. Best wel druk.
perfecte tijd uitgekozen om nu te gaan vloggen. Het is nu 5 uur geweest net. Dus het is overal druk natuurlijk binnendoor. En ik denk dat ik moet zo meteen nog de brug over. Hè. Daar is altijd fucking file, altijd. Dus ik ga eventjes een kleine ommetje maken en ga zo meteen de pomp pakken, denk ik. Zo, ik pak nu even de pomp in plaats van de brug, want daar is nu gewoon als een gekke file. Ik heb geen zin om daar 20 minuten in de file te gaan staan. Dus ik pak nu even de pomp. En het is hier niet terug, kan ik vertellen. Ja, dat is beter. Anders moet ik fucking 20 minuten in de file gaan staan en dan heb ik helemaal geen zin in. Misschien verkopen ze ook nog wat drinken daar in de pont. In ieder geval een stuk sneller zo. Het is wel even chill om even hier naartoe te gaan. Het is lekker druk hier, lekker weer. Iedereen gaat even lekker hier langs het water zitten. Lekker zwemmen daarachter. Ik dacht, ja, laat ik me ook maar even deze kant op gaan. Maar goed, de speakers op de snelweg. Ja, je hoort het echt super, super goed. Ik zal het nu ook even aanzetten. Kijk. Mooie display. Holy shit, ik wist niet eens dat het touchscreen was, man. Fucking hell. Oh, grappig. Dus ja, weet je, het is, ik ga niet al die instellingen doorlopen, maar kijk hier. Hoort het echt super goed, man. En hij staat nu op nog niet eens 1/3, 1/4 staat hij nu. Maar goed, ik wil het ook niet te hard zetten, want anders kijken die mensen mij ook zo raar aan. Echt ideaal, man, de speakers. Ik zit te denken om misschien op mijn ST ook speakers op te zetten. Ook van Rockford Fosgate. Die werken al sowieso heel lang samen al met Harley Davidson. Maar ik zit wel te denken om dat eigenlijk ook wel op mijn ST te hebben. Ik vind het eigenlijk wel relaxed, man, om af en toe een beetje muziek op te zetten. Want kijk, ik heb natuurlijk ook een headset hier zo.
Maar mijn headset die gebruik ik eigenlijk bijna niet meer, man. Ik vind eigenlijk... heel af en toe als ik met vrienden mee rij, gebruik ik wel de headset. Maar eigenlijk zowat ook niet, man. Ik hou er niet van, eerlijk gezegd. Headset te gebruiken. Daarom zit ik ook te denken om misschien speakers ook op de ST te hebben. Ook wel wennen is dat die controls hier zo, foot controls, die zitten best wel ver naar voren. Volgens mij zijn het ook geen forward controls. Maar ja, ik moet best wel iets verder met mijn voet uitsteken om te schakelen. Die floorboards, jongen, die zijn echt chill, jongen. Zoals ik zei, ik snap echt niet waarom mensen dit gaan vervangen, man. Dit is gewoon prima. Maar ja, de meeste mensen willen meer performance onderdelen erop zetten. Is ook niet verkeerd, maar ja, elk rijder is natuurlijk anders. En ik denk ook wel als je na een loop van de tijd, als je al zoveel kilometers hebt gereden, dan wil je toch wel het een en het ander aanpassen. Dus ik snap het ook wel. Dit is ook wennen, dat dit de sleutel is. Bij mijn ST is het gewoon echt een sleutel. Maar dit vind ik zelf niet zo heel erg handig. Ook om die koffers open te maken, man. Zo. Kijk, hij valt ook heel gauw eraf. Dus ja. Het voordeel hiervan is wel dat hij eigenlijk heel compact is en klein. Dus het scheelt ook weer qua ruimte in je broekzak of in je portemonnee. En die zadel, jongen, die is echt relaxed, man. Echt top. Hij zit bij mij best wel hoog en breed. Waardoor ik soms bij mijn voeten... Waardoor ik best wel vaak ongeveer een soort van op mijn tenen moet staan. Maar als die stoel nog iets lager is, dan is die wel echt heel ideaal. Voor mij in lengte in ieder geval. Heel veel mensen denken van, ja, is dat die motor niet te groot voor? Nou, ik ben ook niet echt heel groot of zo. Voor iets kleinere mensen, maar een Street Glide, perfect, man. Echt perfect. Sowieso, Harleys hebben altijd een lage instap. Dit vind ik zo vet, jongen. Sowieso, vroeger was Street Glide wel echt mijn lievelingsmodel van Harley Davidson. Maar nu begint het wel echt meer de Road Glide te worden. Maar deze Street Glide is echt een hele verbetering qua uiterlijk van de voorgaande jaren. Top, jongen. Ah, shit. Fucking hell. Ik had beter met Jetboil moeten meenemen, man. Kon ik even hier een lekker koffietje maken. Maar ja, niet aan gedacht. Ja, jongen, vakantiegevoel begint wel aardig dichtbij te komen. Ja, dus de Street Glide heb ik nu even voor een paar dagen. Ja, dus over een paar dagen kan ik mijn ST ophalen. Dan heb ik gelukkig dan eindelijk andere risers. Ik had het eigenlijk gepland om dit volgend jaar te doen. Maar goed, ik kan eerlijk gezegd ook niet wachten. En binnenkort ga ik ook 2 trips maken. Dus ik dacht beter nu dan volgend jaar. En ik heb al bijna 12.000 kilometer op de teller staan van de ST. Dus ik heb sowieso al aardig wat kilometers gemaakt afgelopen half jaar. Dus nu werd het wel tijd om eigenlijk die risers erop te zetten. Hè. Ja, het is nu eerder gepland dan dat ik eigenlijk had verwacht. Ja, dus dan maar even afwachten.